Het is woensdag 26 februari, de dag dat de Olympische sporters weer een gewone alledaagse dag hebben. De Friese sporters ik het beste resultaat helle hebben in Sochi. En dat we in Biens praten met Jillet, Jorrit, Shinky en Jeroen. Welkom bij deze speciale Biend. Ik welkom het publiek, de retreatvereniging De Pingwings uit Grauw en de shorttrekkers Trias van Ljouwert. Welkom. En uw eigen Roelof de Vries, de wierenwet, 3 weken lang heeft hij in Sochi zitten. Hij heeft op alle mogelijke manieren verslag dienen, radio, televisie, internet, Joenslet, Maas betiet. Topprestatie. Nou, dankjewel. Wat is daar nou het meeste bijblijven, Nou, de echte topprestaties die zitten van een man hier aan tafel. Ja, dat is natuurlijk wezen. En ik wie toch mijn persoonlijke hichtepunt wie eigenlijk elke keer weer in die shorttrack haal. Dat wie samenbeleven is. Dat stadion bomvol er bovenop. Om eerlijk te wezen, wie het en hij wel weer een beetje een oergang als ik naar die retreat haal ging. Want dan werd het een stuk stiller. Ja, sorry voor de retreaters hier. Maar dat was fantastisch. En dat moment dat Shinky hoe die finish in de kamer, maar dat juichen erbij, zijn bronzen medaille. Ja, als ik weer aan denken in die sales zit, kijk ik weer piekenvel van. Wie echt fantastisch. Ja. Die taak is Joen ik om de Twitter-account bij te houden. Want mensen kunnen live vragen stellen. Hoe is dat het beste doen, Roelof? Ik heb een laptop hier bij me staan. Dus mocht mensen vragen hebben onder een van de man aan tafel. En ik denk dat er al wat vragen binnen. Ik zal jullie nou al zien. Ja, er zijn al wat vragen. Dan kies het dan via hashtag Biend. En dan nemen we die vragen maar voor die sturing naast. Het zijn van Nederland de meest succesvolle spelen eer. En dat geldt ook voor Friesland, want nog niet hebben Friese sporters zoveel prijzen woen. Om tafel Jorrit Bergsma, Shinky Knecht, Jillet Anema en Jeroen Otter. Van harte welkom en lokwenske maar de superprestatie. 3 weken lang heeft het een gekkenhoes west. Man die de huldiging in Assen, juist nog even bij de premier, bij de koning, bij de koninginnen. Wat voor wie doet het voor jou? Nou, je wordt wel weer aardig rustig als je de bezoekt met de oudere dagen. We gewoon kunnen trainen en lekker fietsen sinds een paar dagen, dus dat weer wel lekker. En lekker boeten en ja, lekker rijden op die af. Dus ja, je doe je wel weer even een lekkere normale dag. Maar ik wil weten hoe je dat thuis. Wat komt er dan weer op die A? Ja, er komt wel. Protte meesten komen over de vlier van die willen me daar feliciteren en volle post en dan nog bij heel veel reacties en ja, dat is wel mooi. Wat voor post krijg je dan? Ja, felicitaties en ja, dat ze er echt van genoten en ja, fanmail. Fanmail? Wat hier staat verwachten, want ik zeg die in Assen en toen wie is nog van ja, nou ja, het is je best wel druk. En ik zeg dat juist de werk toen dacht dan, nou ja, het is toch wel, ja, meestal heb je wel echt heel erg mooi krijgen. Is dat nou nog meer, die beleving van thuis uit? Ja, natuurlijk daarin, maar daarin dat Olympische dorp, dan krijg je er net zoveel van mij. Ja, de jongens in het Holland Heiningenhuis is het ook wel een gekkeboel, maar voor de rest is het vrij rustig. En dan krijg je dan net zoveel mooi hoe het hier het leeft. En ja, nu je thuis komt, dan komt het wel op jou. Wat is nou de meest bijzondere brief die schreven hebt? Of ja, wat dan ik? Ja, dat weet ik net. Ja, ik ben zo vol en ja, dat is lastig om alles te onthouden. Maar ja, wel heel mooi dat ze ervan genoten hebben. Ja, heb ik wat boeken kregen ook, hè? Ja, van mijn dwarsgenoot Johannes Holkema. Die had een stuk wat boeken maken over de Elfstedentocht en ik hoorde het lange baan rijden, echt over de historie ervan. En, ja, die kwam van de morgen in Bedel en die ja, wie ik hartstikke gerust dat ik dit presteert hier. En ja, die wil me daar persoonlijk feliciteren en deze boeken overhandigen. Hoe vies dat? Of mensen dan bij die komen om...
Dat ze dat maar die delen willen, dat ze die feliciteren willen of zelfs. Ja, dat is wel, dat vind ik wel hartstikke mooi. En Johannes Holkema, die is altijd wel heel betrokken geweest en die vindt het fantastisch dat het zo goed gaat. En hij zei het altijd, als Steentocht dichtbij komt, dan mag maar eens even met mij praten. Dan zou ik niet al even de tocht erop nemen. Hij coach. Schenk, hoe weer dat voor jou, Joet? Een gewone dag of? Nou ja, je wordt eigenlijk wel gewoon een vrij rustige dag. Ik heb uiteindelijk echt helemaal niks doen. Dus Echt helemaal niks? Nee, heb je echt helemaal niks doen. Gewoon even lekker rustig de tassen in uitpakken, dan zie ik in een tiert gaan. En echt, je kwam wel echt heel veel bosjes bloem bij me toe, dat is wel speciaal. Wat mag ik me daarbij voorstellen? Dat mensen continu dat de doorbel gaat en... Nou ja, die wie een man van Fleur op, die kwam gewoon even 6 bosjes bloem brengen. die goede zaak, Joet. Nou, ik zei hem bedankt. Ja. En haast wel van Blom. Ja, voor mijn mem en dan zijn we maximaal een beetje sliden dan. Ja. Ja, ik was zelf wel, ja, dat zag ik eens net. Wat wie het vandaag van Jim, Joet, Jeroen? Nou, ik heb gisteren een hele drukke dag gehad. Maandagavond Assen, laat thuis. Bij mij was er niemand thuis, ze waren allemaal aan het wintersporten. Och. En dan dinsdagochtend, ja. Dat leven gaat gewoon terug. Ja, dat was wel even relaxed, moet ik zeggen. Oh. Even rusten. En dan dinsdag naar Den Haag, naar zo'n eind weg. Ja. En Koning, dat is natuurlijk ook prachtig hè, om dat toch even mee te maken. Paleis Noordeinde binnenstappen en even met Rutte in de trefferzaal nog even op zijn stoel gezeten. Zo. Ja, dat kregen we er allemaal door. Dat is nog net even het voordeel als je NOC-NSF erop hebt staan, denk ik. Kom ik er even wat verder. Ja, en dan gisteravond zaten we ook nog in een tv-programma. Ja, vanmorgen zelf een beetje shinky, kijken wat er in mijn tassen zat. Er was nog niks aan het bewegen, dus dat kwam allemaal goed uit. De wasmachine in en uiteindelijk ben ik eindelijk een keer mijn mails gaan doorlezen. Maar ik geloof dat ik nog 330 te gaan heb, dus... Ja. Nog wel even werk. Ja, maar het is wel leuk hoor. Net als Jorrit zegt, er zijn zoveel leuke, enthousiaste reacties bij. Dat is... Ja. Jelle, in dat verdij ik zag dat nou pas dan begint. Dat je een idee hebt van hoe dat thuis beleven is en dat je daar rond komt, of? Nou, het is wel mooi dat het nou niet wordt. Er is ik wat doen, hè. Dus het is net zo dat voor het toernooi alle stritten oranje maken worden. Dat ging me zo naar erg rijden. Het is nou wat doen en dan is het feest en dat is heel goed. Dus daar geniet ik wel van. Die geniet er wel van. Ja, dat vind ik mooi. Heb je ook nog een bijzondere oor in haar, Joet? Nee, ik heb wel posthoorn, ik moet hem niet, maar ik heb geen posthoorn in die site. Dat was nooit meer coach in Amerika. Oh! Ik heb het al eerder verkeerd hier. Dat komt er net de een keer dit, maar dat had je wel met de voeten op de grond. Dus ik heb net alleen op Fairmail, ik heb een mail. Oké. Roelof, vragen? Ja, kom maar die binnen. Vragen binnen via Twitter, onder oren van met het account Satsiri. Die vraag is eigenlijk een beetje voor Jorrit bedoeld. Die vreeg het, wat ik gisteren trouwen deze zomer met Heather Richardson. Die vreeg het, kan Heather dan ook goed komen van Nederland? Nou, ik ken net dit hier trouwen met Heather, maar kom over een hier. Oké. Dus in mei is de planning. Dus, Mooi, 2015 dan, ja, vooral duidelijk. mooi, ja, precies inderdaad. En, maar die blijven ook gewoon rijden voor Amerika, denk ik. Dus, Ik misschien net weten dat die fanmail van hem, daar zitten dus foto's bij van vrouwen die hier een vrek beetje kleren aan hebben. Nee! Dat Amerikaanse vrouwen die dan net ik? in de uitzending, zeg maar. Nee, praat me naartoe. Nee, meer vragen, Miranda. Ik onder oren, en dat gaat eigenlijk een beetje over een fragment bij de NOS. Die vraag is een beetje van jullie het aan, maar we zullen eerst even zien naar dat fragment. Jij hebt dus nog nooit 10 en nauwkeurig een tijd voorspeld, want dat vertel je me nou. Ja. Kaartje, schrijf jij zo meteen de tijd op, stop je hem in deze envelop. Ik zet er een handtekening achter op, je mag hem meenemen naar huis en ik krijg hem morgen voor jou terug. Die vraag is dus eigenlijk dat is de vraag. Dat is een vraag van Afke Hielkema. Is dat misschien wel? Een van de beste keertjes alle tijden. Ja, ze vregen er dus inderdaad welke eindtijd zie je er op de briefje? Nou, groet ik jou ze terug. Misschien shot ze wel. En wat zie je op de briefje? Wat voor eindtijd? Nee, de eindtijd die heb ik neemt. Ik heb gezegd van Sven riet net onder 12 van 40, het kindernet. En wij in de ronde rieden. En ik wie
Eigenlijk een beetje op hem, wat lelijk op hem. Omdat hij dat zei eerst. Hij begint maar dat ik die zingen voorspeld hier, nou dat wie net zag. En daarom moest ik het nog maar even op deze manier doen. En dat vind ik flauwekul, want ik doe dat met een versier. Ik heb het net met briefjes en dan stiekem en dan een handtekening. Wat een flauwekul. Ik doe het hem zelf wel te zeggen. Dus dat heb ik niet in. En dat zei ik, vertel het dan. Ik zei, ik vind flauwekul. Bovendien, dit is gewoon in 4 mensen onderling, langs de kant van de baan. En Rintje Ritsma, die stierde. En begon iedereen te praten wat met Riedenburg. En toen waren ze 6-12. Ik zei, nee, met Hudder. En toen zei er niet 16. Ik zei, ja, nou. En Rint zei, dan moest eigenlijk 6, dan moest de correct onderrieden. Ik zei, dat klopt. En bij hier van Sven 16 6, dus ik moet zeggen, dat is 29 trein gemiddeld, dat hier zijn en daar moest onderrieden worden. Maar hoe zit het dan met die 10 kilometer? Want... Nou, dat is gewoon de 10 kilometer, dat is 2 keer de 4 kilometer en Sven riet plus 24 seconden. Dus 24 seconden erbij. En dus zeg maar 2 keer 6,5 is 12,22 plus 24 is 12,40 hudder ieder net. En dat had hij zijn hele leven nog nooit niet en waarom zou het nog wel doen? Nee, dus zo wist het op het moment dat hij 12 of 40 riet. Ja, dan is het binnen. Of, maar dat had Sven verliezen hier ik niet dat er na 4 weer geen persoonlijke records, baanrecords, er niet eens weer hudder riet. En dat is natuurlijk wel de grote kampioen. Die kan dan toch nog, dan worden ze uitdaagd en dan komen ze weer een tree heger. Dus dat heb ik zo van ja, als er dat doet, dan doet er iets wat er nog niet in heeft. Maar goed, dan is het fantastisch wat hij doet. Sven is dus op dit start net de kampioen als Jorrit. Op het 10 kilometer, ja, natuurlijk is Jorrit wereld- en Europees en Olympisch kampioen. Maar dat vraag ik me nog, Jorrit, want haast Trijelien, Robben stond hier al van, nou, Sven kan het nooit winnen. Als ik hier Jorrit Sven zijn, die nou op de 1500 meter, die net de 10 kilometer, want Jorrit gaat hem winnen. Nou, die komt het daarop, maar haast ik wel eens toch van, koekoek, waar had die man nee, maar ik vind net dat ik dat Robben heb. Want dat duidt wel, ik heb het gewoon zijn. Ja. En ik heb het uitlijn, hoe dat het werkt. Ja, nee, en mijn rondetijden, zeg maar steeds. Het is net zo dat ik maar wat steen te roppen of zo. Het zit hier gewoon uit het vak bij. En dat just hem rieden en dat wie ik een waskoring voor Sven, denk om de kist hem net heen. Maar ook stel het maar om dan, als dat juist. Uit Gliek? Ja, ik net denk van, oh, dat ken ik net of dat ken ik wel. Maar ik heb gewoon toch van, ja... Of gewoon elke 10 kilometer probeer ik het gewoon het beste uit mezelf te halen. En ik probeer me steeds te verbeteren. En dan zie ik wel wanneer, als dat genoeg is voor de eerste plak of de tweede plak. Ik ben er altijd hier op een hekering stond. Ja, maar ook nog even ik naar Jeroen en Shinky, want juster waar bekend voor u in elk geval dan dat de ISU excuses maakt omdat ze zijn van die toch op nij starten willen maken. Hoe is dat? Ja, dat maakt het nog zuurder dan dat er was, ja. Maar hoe gaat zo'n excuus, vraag ik me dan af? Nou, in dit geval kreeg ik ken de technische commissieleden van de ISU redelijk goed. In ieder geval een aantal daarvan. En die stuurden op, denk ik, zondagochtend al een excuus. Die hadden de beelden zelf ook nagekeken. Helaas, binnen de internationale schaatsunie-regels heeft de starter het recht tot het apexblok, tot het 4e blokje in de eerste bocht. En daar mag de scheidsrechter niets over zeggen. En in dit geval, die scheidsrechter zag het wel, maar die staat er eigenlijk gewoon met zijn rug tegen de muur. Dat maakt het ongelooflijk zuur. En zeker als je dan, 36 uur later gewoon daadwerkelijk een excuusbrief, e-mail krijgt van sorry. Is dat officieel? Nou, officieel, ja. Het komt bij een technisch commissielid vandaan, dus er staat geen ISU-stempel op. Ik vind het wel mooi, want het gebeurt zelden. Dat leidinggevenden erkennen gewoon dat het mis is. Ik vind het wel mooi. Wat vind je, Shinky? Nou ja, het is natuurlijk jammer hoe het allemaal gegaan is, maar dat ze hun excuses aanbieden. We hebben er eigenlijk helemaal niks aan natuurlijk. Het is gebeurd en we moeten weer verder, maar we hebben niks aan. Is dat dan als die del lezen of denk je dan bij even zo raar uit, wat ik die wel vaker zitten hier? Nou ja, het is natuurlijk net leuk hoe het natuurlijk ging. De laatste wedstrijd van de Olympische Spelen dat het dan zouden in de dat is gewoon erg jammer. Maar ja, we hebben al een wedstrijd, dus je moet de knop eigenlijk gewoon zo snel mogelijk omzetten en daar weer vol voor gaan. Ja. Wat wie het moment dat je elkaar voor het eerst troffen en dachten van hey, wij gaan met elkaar werken? Nou, ik denk dat het rijden heel Jelien weer. Toen Jeroen onze nieuwe bondscoach was. En wat wie die eerste indruk?
Nou ja, ik denk, we naar je coach en ik hier van Niels, de jongen uit de ploeg, die hier al een aantal hier bij Jeroen traint. En hier wil zijn dat Jeroen wel echt een goede coach is. En ik denk, gewoon fysiek koerde hij heel sterk, maar hij zei Niels altijd. En ik denk dat hij dat ik wil dienen heeft en hij heeft me nog veel meer over dingen geleerd, ja. Wat voor dingen? Nou ja, ik heb wel geleerd erin te geloven dat het allemaal wel mogelijk is. En dat ik alleen nog maar achteraan rijden kan en dan elke keer nog hopen dat ik nog een actie kan. En hoe doe je dat dan, Jeroen? Nou, ik ken Shinky, ik heb tot aan Vancouver heb ik in Calgary getraind een aantal jaren. En dan kwam ik Shinky tegen op wereldbekerwedstrijden. En dan zie je de kwaliteit van Shinky, het gemak waarmee hij schaatst. Alleen hij koos in mijn beleving heel vaak voor een afwachtende tactiek. En 28 juni 2010 ben ik begonnen met Shinky. En een van de eerste dingen die we hebben afgesproken, oké, we moeten de mogelijkheden die je hebt, hè, die moeten we eigenlijk gaan uitbuiten. Dat betekent dat je aanvallender moet gaan rijden, je moet fysiek sterker worden. Je moet er ook dus in geloven. En juist dat geloof dat je vroegtijdig naar voren kan schuiven, dat heb ik eigenlijk pas gezien in januari 2012. Toen waren we al 1,5 jaar bezig met het Europese kampioenschap, ergens achteraf in Tsjechië. Dat hij een halve finale van kop tot eind op kop reed en sleuren en sleuren en sleuren. En heel langzaam viel er één af en nog één en nog één. En hij rijdt zo die finale in en uiteindelijk wint hij die finale. En dat was voor mij, nu 1,5 jaar werken, 1,5 jaar proberen overtuigen. En dat is natuurlijk een bij de hand manneke. Dat hij uiteindelijk dan wel zegt, ik kan het, ik doe het. En dat gaf zoveel geloof bij hem, dat je meteen op die wereldkampioenschappen en die grote wedstrijden daarna hele omslag... Hoe doe je dat dan? Hoe zwaar je ervoor dat in zijn holle dan zitten dit, die uitvoering? Nou, vertrouwen komt natuurlijk over het algemeen gewoon terug in trainingen, dat het in een training al lukt. Hè? Een bepaald aantal ronden op kop rijden. Je moet het zo zien, als wij 10 keer 10 rondjes reden en we hebben 10 man, dan zei Shinky in het eerste jaar dat ik was, nou we zijn met z'n 10, dan doe jij 10 rondjes op kop en dan doe jij er 10 op kop en dan doe jij er 10 op kop en ik dus ook een keer 10. En na 1,5 jaar zei hij, nou jullie gaan maar niet snel genoeg, ik doe ze alle 10 wel op kop. Hè? Dat is een beetje het verschil wat hem eigenlijk toe te schrijven is. En dat is mooi om te zien, hè? Dat hij eigenlijk van een jongetje een man geworden is. Maar komt dat door leeftijd of komt dat door ondervinding of die rol? Nou, ik denk wel dat het een beetje gewoon komt als het, wat eigenlijk zei in training, dan merk je gewoon dat het heel makkelijk is. En als je dan denkt, ja, en dan zul je dat de andere jongens wat meer moeite mee hebben, dat je dan denkt, ja, ik kan beter misschien nog even een keer een extra doen. En zo kom je er dan wel achter dat het eigenlijk gewoon in wedstrijd niet gewoon, ik wil op die manier kennen. Ja. En dat jou dan vertrouwen? Ja, nee zeker. Ja, als het in de training lukt. Ja, in de training doe ik gewoon rondjes. En als het dan wel in de training wel lukt op die ronde, ja, waarom zou het in de wedstrijd dan net kennen? Zo is die dat ik als coach herkennen? Dat weet ik net. Dat heb ik nog nooit een uitdag. Zo is het om herbollen, als persoon? Ja, wel net. Meestal de goede sporters, daar heb je nooit een probleem mee. Die binnen, zeker nu sport, over het algemeen rugdrugzee. Met de gelijke omstandigheden met rieden, dat zit in rieder intrinsiek. Dus hij is eigenlijk met sport is nooit last. Maar het lijkt me dat je toch maar karakters te krijgen hebt, volgens mij. Ben je hem zien stelde karakters? Ja, maar het is net zo dat een probleem is. Nee. Want mijn taak is gewoon dat ik ben er voor hun. Ja. En ik moet voor hun, steeds met die schema uitzien, dat er problemen binnen, moet ik voorop rennen. En wat er een medaille zit, dan moet ik achterom staan. Maar en over het algemeen, als je ook net in de waai bent van die topsporters, dan kiest je in feite iedereen wel dienend wezen. Dat is dienend. Omschreeuw hem eens als coach. Wat voor figuur is het? Wat voor karakter? Ja, hij is sowieso een winnaar. En, dat is handig als coach. Ja, zeker. En recht op zee. En hij is, fysiek is hij gewoon heel goed. Hij wordt getraind in de ploeg. En hij heeft een beetje een... ik weet het. Hij probeert er echt een ploeg van te maken. En ik bij trainingen, we zitten altijd naai. En ja, dat wordt wel echt een hechte ploegsmeden daar terug. En ja, we gaan altijd voor de winst. Wat voor wedstrijd het ook is. En hij is bloedfanatiek erin. En als er fouten worden maken, dan wordt het altijd bepraat. En zolang het gewoon alles juist, dan vind je dat ik goed. En, maar dat weet ik, hij is gewoon echt een winnaar. Ze hebben uit beelden van je al hebben een heel iets oersje gemaakt.
Marathon waar altijd een ambitie maar eens keer besjoen als rieders die het eigenlijk de lange baan net aankomen en dan als tweederangs rieders de marathon rieden gong. En dat is absoluut niet meer het geval. Je ziet ook de liefde voor de sport die hij heeft. En hij sluit zich echt weer heel snel aan. Ik heb wel hele grote plaatjes hoor hier, maar dat heb ik net voor schaats. Die moet ik trainen en net is net te doen. Wat heb je die andere keren gedaan? Ja, komt nou even 70 meter verder, lul. Dat jet er dus ik bij. Nee, hier die hebben we nodig. En helpt dat? Nou, als je tempo's rieden, dan is het heel simpel. Het is 2 minuten vol. En hij riet 2 minuten vol en dan riest we rustig waarom en riest weer 2 minuten vol. En dan riest rustig en dan riest weer 2 minuten vol. En dan de laatste keer dan komt de centimeter 4 daar kom even. Dat heeft die andere keer niet. Ja, dat zit op 4 keer in tempo, 4 keer voluit. Dus meestal de eerste misschien net helemaal vol, maar de tweede en de derde ben gewoon vierst. En de vierde wordt kwarter, dan komt ze 4 net. En dan had hij dat wil, dat had er niks aan die. En dan een beetje gniezen en al die dingen, maar daar keep ik niks voor. Dan ben je dat systeem in het leven met dan op zijn donder hebben. En dat dost gewoon all out. En heel, dat levert heel wedstrijden op. Ja. Dus dat zijn de essentiële trainingen. En dan reageer ik, zei ja. Hoe ben je hem nou zijn 4K? Want Dozijs, ik heb altijd zijn dat hij het 10 kilometer hek in. Hoe Dozijs, nou ja, dan is er wat beskiën erin, als ik het zo besjug. Hoe krijgt hem dan zijn 4 in de holle? Nee, dat het er al aan, ik ried gewoon. En ik haal het eruit uit die rit wat erin zit. En daarmee jouwt hem zelf geen grenzen op. Zo van, ik ken dit net. Wij hebben bijvoorbeeld een heel bekend voorbeeld. Dus nou, zoveel medailles hebben we nog won. En nou, dat zal wel net meer lukken. Nou, dat idee in Nederland is dodelijk. Dus ik moet zeggen, er zijn nog 8 medailles extra te winnen. En dan moest hij zelf net een grens oplezen en te zeggen van, ja, nou, dit lukt nooit weer. Want dat is de enige reden dat het nooit weer lukt. Tuurlijk lukt het wel. Gewoon bij de schouders eronder er binnen 8 medailles te winnen. We moeten ze alle jaar winnen. Als het goed is. Waarom zou dat net kennen? Wat nonsens. Dus dat ik zo? Ja, ik ben het helemaal met hem eens. Het verbaast me altijd dat op het moment dat we iets heel goeds doen, dat mensen zeggen, nou, dit is wel ongelooflijk. Misschien moet je de vraag omstellen, omdraaien en zeggen, waarom hebben we niet eerder deze medaille oogst gehaald? Ja, exact. Ja. Ja, ik ben echt een groot voorstander van, we hebben nu ongelooflijk goed lange baanschaatsen heeft ongelooflijk goed gepresteerd. En dat betekent, nou, de lat ligt hoog, maar daar is toch niks mis mee? Nee. Ik leg elke dag die lat ongelooflijk hoog. En als ik hem vandaag hoog heb, dan ligt hij morgen net weer een heel klein stukje hoger. En dat gaat dan misschien in millimeters. Maar ja, dat soort woorden, dat komt bij ons ook wel eens voor. Ja, als we zien gewoon dat ze er op een of andere manier, dat is nog niet eens met de pet naar gooien, maar gewoon even niet geconcentreerd zijn. Nou, dan gaat die zweep er even overheen. En op het moment dat je wat moet doen, moet je doen. En daarna mag je het even laten schieten en 's middags sta je er weer. Ja. Mee eens. Zo werkt het dat. Ja, helemaal mee eens. Ja. Dus het is net Nou, Jenny dat komt er keer mooi uit dan. Ja. Dat je meteen in je Het is ook niet tegen de sporters bedoeld. Het is bedoeld om ze te helpen. En er is ook niet een sporter die er die dat genieert. Echt net. Hoe een sterke relatie heb je met elkaar? In Rusland is dit een hele kwalijke vraag. In Nederland kan ik hem wel stellen, toch? Nee, maar is dat vaderlijk? Ja. Of wil je hem iets opbiechten? Dat mag ik. Nou, dan zeg ik, dan heb ik een surrogate vader-zoon en dan heb jij een opa-zoon. En nou ben je naar het kantoor. Een soort paken. Maar Valt wel wat mooi, hè? Hard figuur? Ja, maar misschien. Sassoon misschien hard wezen met. Ja. Want omdat het. Nou ja, kun je zeggen. Ja, maar we zijn zo vaak met die atleten op weg. Hè? Het is echt vanaf, ik zie ze om 7:15 's morgens, ze gaan om 11:30 of 11:30 gaan ze naar huis. En ik zie Shinky om 2:30 weer en dan gaat om 6 uur naar huis. En dat 5-6 dagen per week. En soms zitten we, net als in Rusland, zie je 3 weken met elkaar opgescheept, ja. Ja, dat klinkt negatief, maar dat betekent dus op een gegeven moment dat het meer is dan alleen maar trainer. Ja. Pupil, hè? Dan ga je niet alleen, je praat niet alleen maar over schaatsen. Er zijn gewoon ook andere dingen die spelen. Ja. Dus, ik heb er daar juist te zeggen van, misschien hier ik achteraf toch ingrijpen moeten en het waarschijnlijk voor wat de gevolgen werden zoen als hij het besluit nemen zoen om net maar te dan om die ploegachtervolging. Is dat een vaderlijk gevoel? Ja, nou, ik denk dat het een vaderlijk gevoel is, maar
ja, op het moment dat dit zien voorbij weer, toen ben ik op vakantie gegaan. En letterlijk. En echt weer van, nou, daar is hij. En omdat ik gewoon bevooroordeeld ben, ik weet het gewoon. En ik bezocht alles maar de bril van, ze gaan hem gewoon in een hoek zetten. En dat is net fair. Hè? Dat is, als dan Heid en Ben een relatie zoals, dan kan een Ben het idee hebben. Heid vindt die oren leuker als dat hij mij vindt. En dat wordt een zelfvervullende profetie. Dus dus lid mij daar nog net bij. En dat was mijn idee. En dan Sjost, en dan worden hem dingen verweten wat net correct is. Ja, dat is volledig integer. En op dat moment, dan kom ik ter en dan, en dan moest er achteraan rennen, zeg maar zeggen. En dan krijgt hij verwieten. Nou, en dan wil ik pissig. Dat heb je zo'n. Roelof, daar kom ik vragen binnen. Hè? Ja, absoluut. De meesten gaan aan, ja, en dat is wel spietig misschien, maar het ging toch uiteindelijk hoe die ploegenachtervolging, hoe dit nou correct zit. Wat is daar nou precies de reden van? Nou ja, je hebt al even skaten media zitten natuurlijk en het verhaal al outline. Maar dat is toch een beetje het gevoel, stelt Gerben Bos die vraag is. Ik wil graag van Jorrit en of jullie het weten wat nou de echte reden was van de afzegging voor de ploegachtervolging. Worden we een lid nou eens een keer de achtste van je tongetje? Nou, het is zo dat werd ik er in beeld kom, zeg maar zeggen, dan het een sms-wisseling was van Jorrit en Koops. Waarvan hij zei, ik ben er helemaal klaar mee. En ik ging er net mee in. Jorrit zei dat, ik ben er helemaal klaar mee en ik wil eigenlijk op de tribune zitten. En ik zei tegen hem, nou jongen, dan kom je bij me zitten. En ik die het ermee aan en ik hield ik graag wel dat het ermee dan klaar is. Dan zie je op de tribune zitten. Maar goed, dan is het de volgende dag er bij de training net meer. En dan wordt er bellen, zeg maar. Maar dus de essentie is al dat er worden sms'jes gestuurd. Tussen hem en Koops. En op het moment dat je een coach bent, dan is het eerste wat je managen moest, is de reservebank. Dat wist ik. Ik heb een opstelling, ik heb 6 marathonrieders, maar 4 rieden, dan ben er 2 en dat is die probleem. En die moesten heel duidelijk maar zien wat hun taak is, waarom dat dit. En dat doe ik net maar een sms'je. Dat doe ik, dan had hij een sms gestuurd, dan komt het bij mij op bliksem. En dan, Jorrit, kom maar, ik kom samen naar die taal. En dan is de rug in het gezicht en man te man praten. Maar dat is net gebeurd. Nee, dat is net... maar is dat de reden? Is dat de reden? Nou ja, er is... Ik wil het er net heel lang over hebben. Ja? Nee, ik heb het idee, er is iets gebeurd. Iets wat hij zeer dienen. Nou ja, ik wil er net heel veel over kwijt, maar... Ik heb een beetje het gevoel gekregen dat ik oude rekenen over iets wat in het verleden is gebeurd. En, ja, dat is net op een trainingskamp geweest? Ja, klopt inderdaad. En ik wat net in die schema paste toen? Nee, klopt. Dus van beide kanten is dat weer toen wat van te zeggen. Maar dat vond ik eigenlijk best. Maar ze hebben me wel bij de ploeg belutst, zeg maar. En als dit nou weer voor het lach komt, dat het nou wat oud-zeer zit, dan denk ik, waarom heb je nou even vregen? Maar ja, ik wil het direct naar de juster hebben. Ja, hij heeft er heel lang over gehad, maar de vraag is wel, is er een echte reden te nemen? Het er een incident nog best wat voor de drip wie? Nou ja, het is een beetje een complete plaatje en op een gegeven moment dan krijg je een reactie. Wordt er een opmerking maken, zeg maar. En dan denk wat voor opmerking? Ja, dat wil ik net. Dus juster hebben we het erop gebruikt doorheen. En dan, ik wil het er net verder door het. Dus, dan bloot het wat hing je, Filip. Ja, precies. Ja, maar je hoeft toch net alles te weten. Nee, maar dit nou wel steeds zo. Dan is het wel mooi. Dat maakt toch wel. Wat wij graag willen, dat mooi best. Ja. Wat wij graag willen hier is dat het thema gebeurt weer. Ja. Dat je op de tribune zit, shot er vanaf als je winstpremie. Let it be, 3 man, zeg maar zeggen, en die hebben verwerken en die pakken die prijs. Niks aan de hand, toch? Ja, maar dan bescheur ik dat en dan denk ik, en dan wil je een oordeel vormen. Ja, dat zit je hem niks aan. Punt uit. Dat kun je. Ik zei, er binnen dingen gebeurd en dat het is best. Het komt gewoon in andere tijden sport. Hoe 20 keer en dan we er hier op praten. Ik denk misschien bij de omroep komt het nog even eruit. Ja, nee, jammer hè? We houden erop. Oké. Ik had er wel een vraag mee, dat is wel leuk. Jan-Willem van Beem die vreeg hem namelijk al, wanneer gaat Gilad Anema nou maar kramerwerkje? Ja, ik heb die vraag al wel eerder gehad. Ik weet net dat ik daar de middelen voor heb. Zeg maar. Nee, hij had van ik had er geen heel voor, zei Sven toen. Ja, Sven in een team of wat dan ik. Ja, dat is natuurlijk elke trainer wil wel met Sven werken. Maar hoe dat nou nog heel die kinderen? Ja, we hebben net. Nou, omdat ik het idee heb dat de relatie wel wat verstoord is.
Ik heb dat idee net. Ik heb niks in Sven en ik niks bedoeld in Sven te uiten of wat dan ik. Het gaat mij om de manier waarop Pursuit coached is. Ja. En zeg maar, dus Sven die speelt er nog een rol in. Sven is gewoon de jongen die rieden moet. En ja, nevens mij wie hij de eerste rieder in Pursuit. Degene die in elk geval goed in elke discussie steert. Maar hij er nou zijn. We liet je wel vooral hier. Hast, om een korte roddeling. Sjenky, ik heb bij jongen van in het begin zie je net lekker in die vel. Hè, het middelvingerincident. En er is een hele omslagkaam. Kun je daar nog even naar zien hoe dat eruit zegt? Er is gewoon een bepaalde druk op. Hè. Ik weet gewoon alles wat ik doorgehoord. wordt onder een vergrootglas gegooid. Hè. Net ten opzichte van de pers, maar gewoon meer ten opzichte van de jury en al dat soort dingen natuurlijk. Maar dat gebeurt bij de vingers. En dat ziet me gewoon een soort in de holle. Zit hij dat heeg? Nou, het zit me niet heeg, maar ja, neem het wel mij en ik weet gewoon, ik hoef maar iets te doen. Of ik hoef maar niet in conflict te komen met zijn geen dat ik zeg wat ik dingen heb. Wat merk je dat dan? Nou, dat vind ik, maar dat denk ik gewoon. En ik moet dat waarschijnlijk net denken, maar ik denk het wel constant. En dat bij de eerste rit vooral vrij duidelijk dat ik gewoon heel voorzichtig ben. En gaat Nederland naar de finale op de Olympische Spelen. Ja, die wordt ook wat knapper in, denk ik. Ja, en gewoon dingen wat er gebeuren moest en verder niks. Ik zei het al toen er het eerst op stapte. Ik denk, oh, dit is al een stuk beter dan 1500 meter. Toen zei ik het ook, hij is zenuwachtig en je wordt zeker net volle van. Dus dan is het vaak dat hoor nog? Ja, super. Hij had altijd zijn linkervoet, die slingert altijd voor de bocht. En als hij die net heeft, dan is het zenuwachtig, want dan zit er geen ontspanning in zijn slag. Ja, wat is er dan gebeurd in die tussentijd? Want ergens heeft het in die kop weer goed van me gekregen. Ja, nou ja, ik heb natuurlijk het zelf ook wel gedacht van dit net de bedoeling is dat het op deze manier moet. En ja, wat Jeroen en ik biggetje zijn op yoghurt of procent kan je net winnen. Iedereen neemt risico's, dus ik moet ook risico's nemen. En dat doe je wel eigenlijk de grootste les eigenlijk. Ja, iedereen doet het, dus ja, ik moet het ook doen. Hoe vaak is dat steeds matten, Jeroen? Nou, het viel wel mee, maar ik was ongelooflijk pist. Dan was jij nog aardig net in die auto. Ja, onze sport, zeker op dat hoge niveau, dan moet je gewoon alle risico's nemen. Want doe jij het niet, doet een ander het wel. En dan kan ik me voorstellen, als je natuurlijk met dat incident van 3 weken ervoor nog wat in je hoofd zit, dat je daar misschien net even wat terughoudend in bent. Maar daar had hij 3 weken de tijd voor. Nou, blijkbaar was het net niet genoeg en had 1 zo'n wedstrijd nodig om er even wakker geschud te worden. Nou, dat was hij. En hij reed een hartstikke goede B-finale. Maar ja, een B-finale, dat is nou net even de tweede letter in het alfabet. En dat had een A-finale moeten zijn. Maar daarna de 1000 meter pikte hij goed op. En ook zijn 500's waren subliem. Dus blijkbaar kan het wel. Maar dan zie je, het is een mental game. Niet meer dan dat. Dat zeker. En je bent super een beetje popster. Zo vaak kom je in de media, maar je hem verantwoord. Voor allerlei oorzaken als de prestaties. Ja. Hartstikke goed dien. Hebben we nog een vraag, Roelof? We kunnen er even bij denken. Ja, ik krijg er toch wel aardig wat binnen. Jesper Hospers onder oren, een collega van hem, die vreegt hem. Wat lagen ze dat? Nou, ik ken Jesper goed, dus ik verwacht gewoon een scherpe vraag. Ja, hè? Nou, dat is het ik. Dat is het ik, inderdaad. Dat is hartstikke goed, jongen. Hij vreegt hem maar of Sjenky je dat zelf in praten kunnen. Is nou te let voor. Nou, die het kleerdien. Oké. En Iris Kroes, winnares van de Voice of Holland, die vreegt hem. Ik dacht, die shot altijd dat je koptelefoons vaak op hebben van de race. Wat zit er voor muziek op? Ik ken nooit een koptelefoon. Nee, dat doe ik al, ja. Sjenky, nou... Nee, ik niet, hè? Hele goede vraag, vriend. Dan is het antwoord. Ja, hele goede vraag. Ja. Okay. Misschien heeft Jillis wel een koptelefoon op. Topprestatie. Soms wel beter weer. Topprestatie op tafel. Roelof, we hebben nog wat verdij, want de prestatie Bib zelf levert voor de mensen op tafel. Maar wij vonden van de omroep uit, dat een topprestatie leveren. Hij is 3 weken lang alleen nog verslagen waar Moa's betiet, jongenslet. Dus ik wil daar nog even iets mee te doen. Zo, de verhaling is goed, hè? Ik heb het niet zo. Dankjewel, ja. En hoe stap je deze speciale uitvoering van dienst? Morgen eerder weer een gewone dienst. En we hopen dat je dan even zeggen van nou bedankt en nog een noffelijke joen. Hoi. Wel heel lief, hè? Ja. Godverdikke. Ja, ze waren wel.